Zaarkestaar is het centrum waar de kinderen terecht kunnen voor kooklesjes, waar de scholen terecht kunnen voor kooklesjes en voor infosessies over zuivel, over groenten en over vlees. Hier staat een koe voor om te melken. Het is wel geen echte koe, maar het geeft toch wel wat weer wat er op een boerderij gebeurt. En ze weten nu ook dat de melk niet uit een doos komt, maar werkelijk van de koe. We hebben producten waar wij de zuivelproducten in gebruiken, de groenteproducten en de vleesproducten. Dus wij koken daar pannenkoekjes van melk, dus de eikjes, melk. We maken soep, lekkere groentesoep. We hebben nu op het ogenblik verse courgetten. We hebben verse kruiden hier uit den hof gehaald. En we maken daar hier lekkere soep van. Dat is nog het plezantste, denk ik, van alles op te eten. En zo leren ze ook de receptjes die ze gemaakt hebben, heerlijk om te proeven. Hè.